Archimang, lukumang, archifrau, lukufrau. Nana sasa bayo kromo we wato wala mala. We karu fari sturu ko archi de prespartori. Sobuso, anyunsu fu Sranan San E Psa. Deni foroisi gadri e achtertuin. We speel def mama Sernang. En we baro die Noord-Gomit Zuid, Oost-Gomit West. We speel de. We sa onti service. Zij poti i radio na yere ba. So, emis don ja. No na mi one time brother brarut. Ja, masra Gambo, tide fos bibijin wa bar ala sernama odi saitana trasi. Ala de diaspora, sobu ala sernamang saitana tra kondre. We bar wa odi. Peitang, bisa doisri, bisa Amerikan PD, we bar wa odi en we accident nanga respecti fasi. Fu hade sturu de banyi, fu arki den tori. Want tide, tori def taki, want je si saip satok, ons don jaso nanga drimang, ma masra Gambo satak sumanamang. So, we archi mana na sasaba yo kromos don jaso ang awa yung wow mindiri. Masra Vikash. En apa disi. Abe dekbouw mindiri so melanga. Maar bij verzuim, maar nou de officieel. Dus dat de officieel, dat we kareka in dat sateju nu fanen seidu. Ja. So, beste luisteraars, kijkers, voor missie ons weet neti of mijn bakana. En me baru ang kerantangi alvast vanmiddag. En goedemiddag natuurlijk, zowel Sranan, maar ook daar buitenland. Gambo Takengba, makar bijna hier grondtapukba voor alase. Maar natuurlijk, mina Vikash alamasabmi. En me bar alvast masra Gambo nang rutak de mij gima ruimte. Voor gimi visie ook toe in een heer Tori voor Sranan San E Psa. Mooi zo. Zo, we dan, we direct, want dat pad is na fire, boto. Dus daar sabi. Zo, we beginnen aan buitenlands beleid voor Sranan. Lek fau sabi archi maluku na sasa bayo kromo. U sabi taki a buitenlands beleid sobu so doro se a versie e fadon ondero a president va kondere. En te luku de sani, fade sane waka, de shitaki a president disi, nou a president di elas shiribi, elas John Koserefi, Dati. fu sorgu taki Sranan fene presi in a reif den tranasi, fu moto uit a blubber zou def. 5 senator dat brarut. Ja, masra Gambo, je sikbar aki president disi. Ik guadoro sei, en ik was zo maar ook toe. Ik weet fusori sang na Sranan. En ik nodig alle de man dat uit ook toe kan Sranan, hoe kon investeren als euro kauroko, masra Gambo. Iya. In es don, in die jari ja zo Sranan of ik kondre de leg uit. Nee, im go dape ook toe, voor de machi, sumana president, en sayu abi, ji trakondre voor de mako investeren dape. Dus in feite, shut up is disi. In feite, de mekaar disi economische diplomatie. Dat want taki, tapa diplomatieke vlak, je go taki, je go suku investeerder, je zorg go worko sama nga kondere. Maar mi wan aksa jong wan jalek jong wan minderi. Fa fena pistor dati. Luku, masra Gambo, als eerst, je moet maar begrijpen waarom het belangrijk is dat een president teka initiatief tap inschrijven voor Guadoro se kondre. If je man begrijpt dat en dan je kan go morofara. Natuurlijk, if je luku a ontwikkeling sa amai chargo no na doro se kondre tap inschrijven, dat je zie dat amai go na kondre en internationale organisaties. Amai go VN, amai go OAS, amai onderhandel nanga de man voor IMF ten aanzien voor de problemen sa eko ontstaan door Oekraïne nanga Rusland. Amai go moro fara ook toe naar kondre sa abdening ba ina grondtapu. Isabi to? Lek Nederland, Amerika, recent nog amango of aman denwe Amerika amango mit a vice-president voor Amerika. Isabi, tide of is de neti de man mit a premier voor Canada. Ja. Isabi Justin. Dus so je ziet dat amai probeer voor pot Sranan dapet pa karta. Want mo giwan tra voorbeeld ook toe. If wamano sabio to
dat de mij vrede doet zaak naar jou. Dat is zo. Je begrijpt? Ja. Dus, if you schrijf, go naar bank one day en die tak ik wil een lening aansluiten of je want take one payment, Ja. dat de mij vrede, de man ook give you een kans direct voor give een lening. Bewijzen van toch? Wat je gaat moeten doen is eerst een samenwerking met de bank aangaan. Bank moet hem op een rekening. Isabi pay roko met een money stort. Dat de man op een soort vertrouwen tapi. De moshi, de mij karen na mooi, de moshi fire gebruiken je liquide middelen. Begrijp? En zo president, im chasa nota pa moro bigi picture toch? Ja. Dan dat aan mij probeer voor doen nou, voor gona dorosi kondre. Tak na de man, voor zorg ervoor tak luku strana cha opportunities. Ja. Karkong, dadelijk Dus ook een moro varen. wakti. Dus sami e verstaan, sa jong wan ja se lego uit na sa bayo kromo. Awan tegu tak dus daarmee gebruik de woord zo lees mezelf nee verstaan des aan, maar met piep ja, dan me verstaan. A woord opportunity, dat wan taki. De mogelijkheden, de sani die kan doen in Sranan, die wil ik Sranan man kan doen en sa trawan kan kon join unu voor doen anodat je bod. Precies. Dat is you like Sranan, you must maar potis ref in a presi. Want if man no sabi you, de man no roko nanga you. En trouwens, if je volgt recent nog VN, voorzitter voor VN, of president voor VN, Ja. bij de in Sranan ook toe. En amango shi de situatie, sa vinden plaats in Sranan. Ja. Amango schreef naar weg naar zee in een kies bij mi bij de dat toevallig ook daarbij, Ja. in hoedanigheid. Dus, mi shitak yung de man wan roko na asan serieus. Begrijp je? Dus de man shitak sa gebeur in een grondtapu, zowel financieel, zowel milieu, zowel omgeving, sa in een grondtapu. Karkong. Belangrijk is, er moet een goed beleid zijn daarover. Zo. En dat na pe president wan roko gomiti. We dat jere sa dem archi no sa president taki. Ja. A president e kara la dem bigi kondere. De wereldleiders. Hij roept de op taki. De democratische waarden, dat want taki smane tek yusan zomaar, smane play basiji, maar na gelijke rechten, je verstand dat de waarde dat hij moest de gewaarborg. Dus zo, voor de jenser na dom, lekva, den respecti, den democratische waarden, zo dem respecti doet Sranan toe en Sranan respecti doet den toe. Dus dat nou een oproep zij doet. Het is een terasani, ataki, a president taki, den bigi wereldleiders, die moest hoor rekening na de economie. Dus zo, Sranan, na de eiland in Caribisch gebied, de economie af de de no bigi zo. Ja. Isabi, want de konder die amaitak na de industrie konder top. Dus de man die met bigi fabrieken de sandati. Dus dat de maati moest jepi voor zorgen taki de jepi de economie, want de economie effecti de struggle, maar zijn de met de struggle. A COVID-pandemie, je de mancheri, en a crisis, a wereldcrisis, a financiële wereldcrisis, a oorlog, le fapchi wanja, zo a chimbarada ja, we leggen uit, a oorlog, a crisis voor Oekraïne en Rusland. Da ala de san disi, chari fukakong, je de kondere. Per de economie, no biji, maar dan je vieren. Want if de biji wan vieren, braro takanga mi, sef sanga de De biji chiwas wan. a fire moro to. Maar sef sanga de biji wan, want na wan sabi. Jere no, ik zei leg uit toch? De bijuwang, je moest takang, lek brada nga sa toch? Ja. A bijuwang na i bigi brada. Ja. A man die kan jepio. Ja. Dus je go takang are manati, dat jere no, im look me ook toe want mi swak. Ja. Want je ziet ook toe, ala de toe dat zij de idee Sranan gwa IMF. Omdat unap chuang. So ma fosu Same go. shit, toch? Nee, ma fosu Okay. go tapa tor dati. Mi firpe e gompa. Want a wan bunse e go. Maar ino pichi mi tapa actief mi. A actief mi bede taki. Fadem bigi wan e firen. Ano uwai firen. Nee. With dat na wan sabef de bigi wan e firen. Natuurlijk doen we vieren. Jere. Kom ik even in, Masra Ruth. Ja. Omdat mi abwan trafisi ook to. Luku. Lek van Masra Gambo net ik haar wansan aan. Dat vat de bigi economie. Ko teken de kondre sa in Europa. De meeste bigi geïndustrialiseerde kondre.
No thing. Rusland tap a gas. Gua Europa. De mij kan streamline 1 en streamline 2 de maar bij de bezig voor bouw. Omdat de man tap a gaslijn no. Alibi dat in Holland heeft me mag takken zo. In Europa, de kondre geïndustrialiseerde Duitsland is een van de grootste geïndustrialiseerde landen in de wereld. Daar zit ik de map mama probleem no. Zo. Huishouding. If gas gwa lok toe, imshina lek olie brandstof. If gwa lok toe zie dat no. De man product obje kon diri na skappen. Huishouden no man draai boom dat ook toe. Wat gaat gebeuren? Het zal ook een invloed hebben, een sneeuwbaleffect hebben, ook voor de economie van Suriname. En milek jongen misabi, tak oude op een gegeven moment als een oude sneeuwbaleffect. En dat zei de meteen aan dit. De meeste van onze levensbehoeften die wij hier gebruiken in Suriname, na import papa. Na import. Dus wat gaat gebeuren nu? De man dat die voor produceren, hebben ze gas nodig. En gas is al duur. Dus als je gaat produceren, zou op sano, a product ook om diri. En als een product ook om diri, sa je rekening. Dan moet pura money man presito. Ja. En dat na heersan no sa e play. En wie karen na mooi damage control. Dus jullie like papa van kondre president. Sabi ook toe en me volle gamang. Dat je ziet aan mij proberen voor doen a damage control no. Zo, maar dat hoor je punt. Ik begrijp het door van damage control. Dus dat want taki. Fumoro bigi san nop sanga unu. Fumoro ogri nop sa. Fumoro fukano kong. Dat we gweta pa pisif brada Rut. Pe brada Rut eji aan taki. Wan heronderhandeling e vinden plaats. Want die asanif IMF bezeti. A COVID-pandemie no bede. Nee. A oorlog aan Oekraïne no bede. Dus dat we kata pa preti fu brada Vikash ja. Taki a gastapu dan die si olie kondiri nang ala de san productie komoro moeilijk i verstand dus de maand heeft 4 en toe dus maar dat gaat door aan IMF tori. Ja, want president de Amerika komt er en a meeting a basi voor IMF a meeting en a maar leg uit dat hier unu te kwam besluit ba taki a fonds aan de unu otan jep a congres senang suma te ka besluit dat Abasi fu IMF. A directoro. Abasi. Abasi. Sore mai karama. Abiji basi. Na madama Ja. Christina. As mata kiere no. Mi e sorgu da afonsu dati. Eta yep sernang altijd. Wakti. Want je tak wan sani. Man be yere taki de sabi man economy tori. Be fen taki a IMF tori. Godin wan jam a fasi ane workomoro. Ibrivi. Nee, want don je zijn toch. Ja. Want als man die ontvangt santoki, vallen biji. Ja. Dus die santoki waka kom. Ja. Die chapel hem toch. En waka kom. Na brasa. Ja. En uiteindelijk dat je no luku dape, mispotine mis skrivine dape. Talok toe. Dat is staat hoog op de agenda. Ja. Dus potalok toe luku dape. Moko en even masra gambo ina hier tori. Kijk, wie in Sranan berekent dat je IMF afspraken die zijn gemaakt statisch is. Dat is absoluut niet zo. Inflexibel. Dat want taki if wansan gebeur vinden plaats. Zowel nationaal en internationaal. En dat heeft impact op het beleid. Toch? Like van ja, afspraken. Mag je altijd met hun weer gaan zitten. En praten en tijden. Maar tak brada of zus of meneer wie dan ook. Luister. Ube spreek af tak Ubo baywan batra watra bij wijze van praten. Maar jere no a watra toen die bespreek af bij de wangolu bij wijze van. Maar nog gezien een situatie in de wereld. En laten toe ay kost me no 1 gulden 50 cent. En me mankeren 1 gulden 50 cent. Begrijp dat? Ja, maar dan je broken kom morap chimoni. Dat wordt teken een huissituatie. Ja, dat ook. Want die broken kom, dat is mij verstaan aan morobo. Ja. If yang e fronga de pchidinwa oso we libi. Do me kon asparak tak yere. Wo baywan eis kasi. Want a weer fire. Ma meki pchi eis. Ma kouru watera. Ja. Ma hori nyang. Moro langa en zo. Maar dan nou. Dat probleem. Want er probleem komt sa. Dat people los afa eis kasi. Fino chis probleem. Is afa eis kasi. Dat you serefi, want u bij elkaar ziek baton. Zo. Dat you serefi, o go no na bedrijf. Dat je go taki na een bedrijf.
of you go takanga banyi tak banyi luku wat kanda mone kota banyi. Dan you go takanga banyi tak banyi luku sopsa animas up the ways sorry dat banyi serf al libisma toch. Ja. Want regels en wetten worden door mensen geschreven. En na libisma kan veranderen den baka. Ja. Je verstaan dat die go taki da banke tak oké, word je respect tak tumung of drimung in afpai of ikan pai maar je pai moro wena. Ja. De kanga bunyunsa oso de teji mama anga de cinta kwe luku no wota. U eis kasu no lasi. Dus dat is de mij karen een mooi woord, heronderhandeling. Juist. Je bent altijd, je altijd op positie dat je kan gaan doen naar een persoon Maar dat dat een organisatie. Dat na te vertrouwen de. Tuurlijk, Vertrouwen want is even nou, aan vertrouwen aan nou leuk. Ja, want Aan nou leuk. je kan tegen een chief voorbeeld. Je roa also, want asanati misabi. Ja. Je roa also juansma, masma muspayu alamu. Ja. 50 golu of 100 golu. Ja. En als ma kon fasi. Dat is maar niet dan weg. Dat is sa, santo, je niet dan weg. No. Je gaat Je tak moet nangama. je moet je verantwoordelijk. Yes, je gaat Ja. tak nangama Dragen tak toch? jere. Dus je Je verantwoord- Je verantwoord je tikkie. Te chari je tikkie toe. Ja toch. Ja, je Dus go taki. da amango taki. Ja. Isabi toch. En het is een prins partori en ja, een jong wan jou minderi. Want 5 jaar zo je tek boek je lezen, je studeert het. Je verstaan. En masra san toki taki een president. A teji de biji wereldleiders, nanga de tarakondere, nanga de pchi eiland. Tak wins vaak crisis stang. Onderwijs, mag verlating. Om tang investering onderwijs, omdat na de jongen naar volk futamara. True. Ja. Precies, dus masra gambo nogmaals, luku. Onderwijs nou af de moro belangrijk is. Opiniepeiler in je country. De mij kare investment in human capital. Juist. Toch? Waarom je eigenlijk dat doet, is, kijk, als je nu niet gaat investeren in jonge mensen, toch? Die eigenlijk naderhand, na een paar jaren, moeten uitstromen uit het onderwijs en de manguina maatschappij, voor mekas maatschappij, versterkt moro. Je volgt me? En zij moeten ervoor zorgen dat a productie in een country komt. Ja. Begrijp? Daarom, misap tak president schreef en mek moeite omdat aman taking ook en dat nou af de beleidsprioriteit voor amang voor versterken onderwijs. Ja. Ja, je ziet zo, wat gebeurt nu? Je ziet ook al, ik ga even dan helemaal eruit de context even. Je ziet dat gewoon loop praktijk scoren nu landelijk op. Juist. Met de bedoeling dat allemaal versterken onderwijs zo trangen dat dadelijk te olie en gas komt erbij. Ja. Dat wij dan educated studenten hebben. Dat ze een graantje, if je mag dat ze een graantje kunnen meepikken. Dat is belangrijk. En wins is maar lassie scoren, toch mogelijkheid. Deji ete. Vakscholen. Ja. Ja toch, voor de man scoren. Want anomak de zo, dat de oil en gas bijeri jerry. Isabi toch, Nikeri, Saramaka, Koroni. Isabi toch, komen wijnen. Den rep en roer, dan je jere ala so tale takastarati. Nee, dus samen bedoelt taki, ano, de maatschappij doko workan ook samen. Boteji lanti, jere no mocha 500 man Turkije kon, miotek 1000 man zo, da lanti aba sanifte tak lukuno. Mi Miabiskoro. abisporo man kabana. Miabiskoro man ja. En die man doen. En de man doen. Dus dat is. Want misabi tak fosi, de man be ab een regel, dat hij if be ko bouw een fabriek of een bedrijf in een crossbreed van een pernasi, dat de man be tegen dat hij in tekisma van pernasi kon doen worken. Na trop zo troko. Men tek ding, zorg dat de fenomen is brede. En dit is na bigi plaatje, dat inwaser na man. Wins je dan tak kwam ala samutu, ik ga scoren in mango worken na oil and gas. Klopt. Je verstand? Ja, maar en dat na beleid is sabi toch. En wat dat betreft, crisis de ala solsani, mami wani fu archa president. The themes of the committees reflect some of the main issues that we are confronted with in the Caribbean and by extension in the wider region and the world. Insecurity with respect to food and energy and the access to finance. Then
there is the overall threat of climate change, which is especially threatening small societies with small economies who do not have that vast reserves that large countries have. One dramatic climate disaster can wipe out a few percentage of the GDP of a small country. Together with the United States of America, we'll be working to address some of these issues under the umbrella of the U.S.-Caribbean Partnership to address the Climate Crisis 2030, called the PAC 2030. I mentioned some of the main issues for the Caribbean, and of course, I hope that these issues will also be addressed by the different bodies of the Organization of American States. This means that the OAS should be able to also function as a center of knowledge, because it should be able to assemble enough expertise from its member states and its immediate surroundings to address all major issues. Small countries do not have the vast pool of experts that are available here in Washington, D.C., and so we should be able to put specific requests to the OAS to assist when we are dealing with issues that do not need a lot of money, but primarily need some good advice. The OAS could give some guidance with these issues and point us in the right direction. Today, this morning, I had meetings with the IMF and the IDB to discuss a number of issues. Suriname has made an arrangement with the IMF in December 2021 for a 3-year IMF program. This was based on our own recovery plan for the economy and to restructure the relatively huge debt burden which otherwise would eat up the bulk of our income. When we concluded the program of IMF, the circumstances and the reality in the world were different. We implemented many reforms and worked on restructuring of the debt. But when, Chair, SG, ladies and gentlemen, when the situation in the world changed under influence of the war in Ukraine and its effects on supply chains, we were confronted, as all of your countries, with import inflation and more insecurity in several areas. The high inflation we have experienced in the past years in Suriname was supposed to drop, but when it did not happen, the government had to take some additional measures. Now we need to talk with the IMF about an adjusted program where the redesign will align with the challenges we face in the effective execution of the extended fund facility. And the good news is the managing director of the IMF had supported this view of Suriname and had agreed that the IMF program will be redesigned based on the new reality and the new circumstances in the world and also in my country. We also spoke with IDB about the project portfolio we have with them, focusing on improving social and physical infrastructure and supporting an increase of productivity, capacity, and jobs. And today, we had also the support from the IDB director that also the IDB program will be amended and adjusted, and to have more direct involvement on the impact on micro level, and to bring relief with social programs and with food security programs towards our people. We all know that the work of the OAS rests on 4 pillars, namely democracy, hemispheric security, integral development, and human rights.
Democracy, rule of law, human rights, and good government must remain the principles upon which our politics and policies must be built. Often democracy and human rights are dominating in the discussions, but today I have pointed primarily the issues of development. As governments, we always try to find ways to improve life for our people, or at least try to avert disasters and decline. We try to feed our people, we try to provide energy at acceptable prices, and we need to get access to finance to get business and projects going. These issues require good governance and an atmosphere of trust, which also means the absence of human rights violation and, moreover, a democratic society and policy. At the same time, these issues are part of our security issues, including hemispheric security. For the Caribbean, the pillar of integral development is an important one, but it will not stand alone if it is not supported by the other three pillars. Nevertheless, we think that we should focus on integral development first because, as I have pointed out, the other aspects are interwoven with real development. Specific attention needs to be given to the challenges of small island states and countries with low-lying coastal areas. CARICOM and Central American nations especially require this attention to secure accessible development financing, resolve the debt burden, and a path towards sustainable development growth. In this regard, I want to urge this Permanent Council to have a special meeting on these economies and to review the procedures and mechanisms through which these countries are categorized. I believe that part of the discussion must include thorough consideration of the multidimensional vulnerability index as proposed by the Caribbean community. Yesterday, ladies and gentlemen, the President of the Dominican Republic addressed the Council on an important topic, the political, social, and security crisis in our sister member state, the Republic of Haiti. I can share with you that the Caribbean community is committed to discuss with the Haitian leadership and involve stakeholders ways to effectively deal with the gangs and improving the security situation. Only a stable, climate-free, fair, and credible elections can be held. Only then a process of governance and development can seriously start. All these activities towards Haiti must be directed by the sitting government in Haiti. And we need to align international and regional support so as to make the best use of the resources made available. Madam Chair, distinguished representatives, I've come to the conclusion of my remark. I just want to reiterate that the Organization of American States is deserving of their support. Let us cherish and strengthen the entities which are part of the OAS family and have the courage to make changes where the organization can be more effective. Moreover, let us show the people in our nations that the OAS is working steadfastly for their development, but also stimulates democracy and security and looks out for their human rights. In these days of uncertainty, the OAS must be a trusted and guiding force in the Western Hemisphere. It requires us to think bold and commit to decisions that will help resolve our problems and build on the opportunities towards a politically stable and economically prosperous
hemisphere. I thank you for your kind attention and wish you, all of you, a most productive 52nd OAS General Assembly in the beautiful country of Peru in early October next month. I thank you. Muchas gracias. And may God bless you all. Thank you. Zo, dat hoe jere, mister, zijn excellentie, maar ze Chandrika Persat Santoki. Dat want ik aan mijn koirip staat op London Bridge gewoon. Dus, maar tegen je eerlijk, masra Gambo. Dus, if we draaien aan terug toch, dan je in volle gas aan. Je moet één, je moet dik ati. Ja. Huh? Ja. In de integer. Nee, maar masar chan en Jan Kroiti. Precies. Dus dat die. En je moet man taki met internationale organisaties. Dus ano President ano tralala sani. No. Dus if je lukt zo bepaalde man op man durf in het verleden toch? Ja. Voor poten futu, je want de freeze refi. Ja. Je volgt toch? Mhm. Dat die na de dat me bepaalde sani me barika tak je una somar. Ja. Je sabi toch? Dat lukt peti de na de among dis a president voor UNO. Ja. De. Je sabi toch? En nanga a snelheid sa amay go me volg ook toe. Wan loma in a kontre no man volg amang. Ama snel tum sito. Ama tempo hei toch. Maar jere, mino koti mo fo. Zijn de a tempo hei, omdat una tenf lasi, una tenf play pingpong, Oh, achterstand. a achterstand Biji toch? biji. Ja toch? Dus teno deflasi. Dus alla CP sabi, want uno mus libilek ting fouru. Isap ting fouru ne bou nesi. Nee, toch? bonesi. Nee. Klopt. Te alleen kon de tak ten besabin be bou wan nesi. Ah, Je verstaan? Ja. En a president is no danga san dati. Ei bou nesi, fu sorgu tak na sasa ba yokromo kan fenwa onderdak. Fu kan set deserefi. Je verstaan? Ja, dat die. Precies. Iya bara Vikash. Dus, ja. moet je eerlijk keren masra gamon. No ting, me volg a president. Op de voet me volg man. En me, en make wel vergelijking. Ja. Want mi sap so say, wil ik Sranan moest go. Ja. Isabi to. Look, if you no set you structuur boina kondre. Ja. Isabi to. Dat you no cha ontwikkeling kon. Ino man toch. You no man pot roko dadelijk ook toe. If yereja, if ino seti structuur, ino man cha isaba sandi de mai kari santoli a tufutu burichi. Dus I want idee dat hij woroko. Maar Ane ane pot next. Ane woroko, ane Precies. pot noti, ane woroko da talanga ta yere tak is my knoru tak yonga burichi di ne woroko. Isabito. Ja. Da mai kot wan bon bigi bon me ka bon fadong. Dat is lekker Euroko. Aje say woroko da bon me ki bari. Bari. Ja. Isabiko Ja. doranga Ja. story. Dus, aher sandi si Thomas Ragambo, luku, metake etewan lisi. Asana prioriteit no in a kondre. Ja. A financieel situatie sadema libijiwi Ja. u abif setting. Ja. En a president epot alla en power en kracht en netwerk en systeem voor zorg ervoor dat a financiële systeem van a kondre ei kon tekwan positie pe ikan tak ai you man go spar dadelijk baka you man bayu sani misabi ook toe masra gambo tak in bepaalde situatie en setup asan tranga isabi toch? So mayere. Maar meest belangrijk zijn die nee. Je moet maar volg je leider, zo zei amawan gonanga wi alamala in Sranan. So, maar soort boskopu, you abiji de jong wang. Look, mas ragambo a meest belangrijke nono tengi de jonwana. Voor pot je aandacht, voor pot je focus op je studie. Ja? De wansa e roko ya wan lo jonwan ook toe sa e roko ba, Ja. want de map huishouden sommige. Ja. Is dat no las bribi. Want ano makkelijk ook toe daar op het doro sena want tra kondre gezien situatie no. Sa you moest doen like Johan is probeer voor zorgen ervoor in je omgeving libi sweetie na de man. Roko nogo do low sani tak potisref in positie tak einde van de rit dat je tak igo in trap duel systeem. Ja. Begrijp? Dus daarom met Taigi ook toe tak de Johan u focus, de Johan zei was scoren, probeer voor doe je best, zorg ervoor dat je take je diploma naar je opleiding of instituut zei je doe. De wansa e rokok ba, probeer voor ontwikkel je schrijfie. If je man ontwikkel je schrijf in de vorm tot een vak, probeer dat te doen.
No wachtie want trauma no charing you. Zo. Natuurlijk, het beleid van de regering moest dit dappen voor ondersteunen. Begrijp? Ja, Dus, want dat want de man die laat is scoren, is toch, ministerie van Arbeid, vakscholen. vakschool, en SAO. je dus de overstap is die. Maar volgens mij, akel kom. Ja. Zo. Ja, maar Zo snel. Ja. Ja. Yo, Zo, ayun, meneer tijd door, Ja. en dan kan mevrouw tijd dat je af de mee. Ja, ja. Zo val ik dus dat, want dan kom je taka dringend. Ja. Dan, me barodi, me taku grantani dat u be wan archi, maar volgens mij gwe, mi bos kopo. Wie zo even feri, maar mi tante juwen, omdat na sam gwen toe. So buso, trus you anu ina grond. Prano ansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitak je napek, want jaja sarana man. Want jaja sarana uma. Lek fata president, Guadorosi, et napek, want jaja sarana man. Voor feti belang die mama saranang. Dat zo schreef in het klein. Dat je vet je belang, die je kondere en je osso, je gezin. Met ako grantani en minen na masra dignity Gambo. Ja, maar zeg Gambo, volgens mij tapu, maar bar, ala den nama odi baka. Maar met aksunu. Dat uluku dat openbare werk de bezig, ik kring strati, haar got erop. Moet zorgen dat u nog trouwens doet dit op straat. Hoor je kon de kring. Dan je kan tak altijd dat mina was naman en me hoor wie kon de kring. Wang jongen ja zo ook toe eensa barwa odi dan voor mij dan met dat thema tralis baga. Lobby wang fujasa uit voor appreciatie met baruang grand tangitak uteko ruimte voor volgende programma. Let jongen met de juno in een verkeer zorg ervoor dat de in een verkeer passies ref aan. Ja, nog do lolo zijn in een verkeer en zorg ervoor dat we allemaal libi shooting Sranan. Thank you, lobby. Get up,